Wat vonden jullie ervan? Afgelopen woensdag werd een bijzonder kunstwerk onthuld in het Odapark in Venray. De kinderen van basisschool Eigenwijs uit Oerlo maakten samen met kunstenaar Edwin de Klein een kunstwerk met het thema Avontuur in de buurt. Oh! Kijk hem maar af! Oh! Ga maar eens kijken of je je eigen beeldjes ziet. Groep 3-4 heeft dus gewerkt aan een kleikunstwerk. Dat is heel Oerlo van klei. Wij werken altijd vanuit een thema, dus het sloot mooi aan bij wat we doen. Maar het is natuurlijk iets extra's dat iemand anders in de klas staat in plaats van dat ik zelf de creatieve lessen geef. En dan krijgen kinderen toch andere inzichten, andere tools aangeleerd zodat wij als leerkrachten allemaal doen. Het idee was bij mij eigenlijk al 3 jaar geleden. Toen zijn we eigenlijk begonnen met de eerste ideeën opzetten, want ik vind het heel erg belangrijk dat kunst en cultuur hier in de gemeente Venray flink aan bod komt en vooral bij kinderen, want dat is de nieuwe generatie. En via Cultura Venray ben ik ook in contact gekomen met basisschool Eigenwijs en het Odapark heeft hier een hele mooie glazen bak ter beschikking gesteld om het kunstwerk te exposeren aankomende weken. Hoe hebben jullie dit precies gemaakt? Ja, we hebben 3 keer 1,5 uur een workshop gegeven onder leiding van mij. En de eerste les hebben we kennis gemaakt met klei, met het foamklei ook. En hebben we een hele grote rabbelton gemaakt met allemaal briefjes erin. En als je dan bijvoorbeeld de kunstwerk klaar had, kon je weer grabbelen in die grabbelton. En bijvoorbeeld als je dan bij een briefje, bijvoorbeeld als daar de kerk op staat, dan moet je bijvoorbeeld de kerk van klei maken. En de tweede en de derde les hebben we alleen geproduceerd. En hebben we in een rap tempo, in een marathon, hebben we 150 beeldjes gekleid. En wat heb je allemaal gemaakt? Een boom, een koe, een hond en een paard. Oh ja, en een carnavalswagen. Afgelopen weken zagen we al die kleine beeldjes los. En vandaag is het samengekomen tot één heel groot kunstwerk. En het is super kleurrijk en het valt eigenlijk heel goed in de glazen bak. Nou, ze vonden het echt fantastisch leuk om te doen. Iedere keer als ik weer benoemde dat meester Edwin kwam voor het kleiwerk, nou, dan was het dan meteen en, hoe laat, wanneer, wat mogen we doen? Ik wil nog graag dit afmaken of ik wil nog graag dat doen. Dus ze waren echt razend enthousiast. Volgens mij, zoals je al zag en hoort, vonden ze het fantastisch. En hebben ze heel erg genoten van de workshops. Hartstikke leuk. Ik denk dat ik de spul ook wel thuis wil. Ik denk dat het belangrijkste is wat ik mee ga nemen, dat het niet allemaal perfect hoeft te zijn. Want dit werk is super fijn en kun je super uitgebreid mee werken. Maar je maakt geen perfect poppetje zoals het altijd is. Dus met een roze gezicht en een blauw shirt. Maar dat je ook eens anders kunt denken.